En we beginnen met het bericht dat de bewoners van de BES-eilanden vandaag naar de stembus mogen. Die stembussen die zijn vanochtend om 7:30 ochtends geopend op Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. En daar kunnen alle bewoners stemmen voor de Tweede Kamerverkiezingen in Nederland. Op Bonaire zijn er 7 stemlokalen, op Saba 2 en op Sint-Eustatius 1. Iedereen die 18 jaar of ouder is, op de eilanden woont en de Nederlandse nationaliteit heeft, mag stemmen. Zoals bekend zijn sinds 2010 de eilanden bijzondere Nederlandse gemeenten en daarom mogen ze voor de 5e keer stemmen meedoen aan de Tweede Kamerverkiezingen. Maar de opkomst is de afgelopen jaren niet hoog geweest. Zo kwam het in 2023 op Bonaire op iets meer dan 23% van de kiesgerechtigden. Saba ruim 26%, maar op Sint-Eustatius stemde maar 17,7%. Op dat eiland heeft de overheid ook vandaag een waarschuwing gegeven dat verkopen van stemmen niet is toegestaan. Iedereen mag stemmen, maar